Een wekenlang feest op de Tarrissing in Droegeham. Want het christelijk onderwijs in het dorp bestaat 124 jaar. Een bijzondere mijlpaal dit ze dan ook mij precies 124 leerlingen feestelijk vieren mij op de squallen. Ja, als je 124 jaar in, daar kan ik natuurlijk net over oordelen, maar dat ik je nou know. Ja, we hebben een fantastisch mooi team, een leuke band, fijne ouders, betrokken ouders. Ja, en dat maakt het een squallen mij elkaar. Nou ja, ik vind gewoon heel leuk hoe deze squal nou zo lang bestaat. Echt, het ziet er echt heel uit, maar van binnen is het echt heel oud. Het is gewoon een leuke squal, lieve band. Ja. Leuke meesters en juffen? Ja, vooral juf. En meester natuurlijk. Om het jubileum te vieren hebben ze de hele week activiteiten en lessen die aansluiten op het thema vroeger. Ik binnen alle leerlingen en massas en juffen in Altensinklein naar school kwamen. Maar ze medium mochten alle pakers en beppers komen om gezellig pannenkoek te eten. Aron en Manje hebben mij leskisten van de Spitkeet uit Harkema hele oude dingen bezien mochten en hebben daar van alles over leren mochten. Om de band een beetje een beeld te gaan van hoe het vroeger weer op school en wat voor materialen het ertoe gebruikt waren. En bij de kleuters ook weer hele leuke vestjes als Elsje, Fiederelsje. Nou, dat soort dingen hebben we wat bij de kap gewoon eigenlijk. Het was best wel raar om te zien hoe ze vroeger op zulke bjutjes moesten gewoon op hout en zo moesten leren. En dat besef ik me nou, want ik dacht vroeger hier ik gewoon een boek, maar dat hier ze dus net. De krietboertje, dat vind ik gewoon heel lastig dan. Ik snap het nou, want de krietje valt met heel in de hand. Vroeger is het gewoon iets ouder, dus ik gebruik ze geen moderne. En elektronica ik net. Dus gewoon als je fuel was halen, moest je hout hakken en zo. En gassteltje, maar dat koe ik net. Hier is gas. Nou ja, dit is de nieuwe tijd.